En het is precies 7 uur in de avond op deze mooie donderdag, hemelvaartsdag. Open uw hart om te ontvangen al dat goede wat God klaar heeft gezet om je te geven. Laat je onderdompelen in de Heilige Geest van God. Welkom bij Hoop en Zegen. Dit is de editie van donderdag 14 mei.
goedenavond. Dank u dat u vanavond bij ons bent op dit platform. Wees bij ons vanaf nu tot 9 uur Nederlandse tijd. En samen gaan wij, jij en ik, samen gaan wij eer geven aan de naam boven alle namen, de naam van Jezus Christus. Er is geen andere naam dan zijn naam. Het is vandaag donderdag 14 mei en het is op dit moment precies 16 minuten over 7 hier bij ons in de studio. Wij zenden uit vanuit de stad Utrecht in Nederland. Ja. Open je hart en blijf bij ons, zoals ik al zei, tot een uur of 9 en ontvang al het goede wat God klaar heeft staan om aan jou te geven. Maar laten wij allereerst samen, jij en ik, voor zijn aangezicht gaan. Met een hart vol dankbaarheid voor deze nieuwe dag, voor deze mooie avond. En je weet, we hebben niets voor hoeven te doen. We hebben geen formulier hoeven in te vullen. We hebben geen aanvraag moeten doen. We hebben deze nieuwe dag gewoon gratis gekregen. En dat komt puur door de genade van God. Laten we daarom samen voor zijn aangezicht gaan. Bid met me mee. Of luister naar mijn woorden met geloof. En we zeggen vanavond, Heer Jezus, dank u dat u ons deze nieuwe dag cadeau hebt gegeven. We danken u voor alles wat u heeft gedaan in de afgelopen dagen. Alles wat u op dit moment doet. En we danken u nu voor alles wat u nog gaat doen in ons leven. Dank u dat u ons hebt gedragen tot het punt dat we nu zijn in ons leven. Dank u voor de grote en de kleine dingen. De zichtbare, maar ook de onzichtbare dingen. Open onze ogen, Heer Jezus, opdat wij kunnen zien al dat goede wat u elke dag weer doet in ons leven. En we vragen uw genade voor degenen die vandaag geconfronteerd worden met ziekte. Degenen die vandaag geconfronteerd worden met verdriet in hun hart. Degenen die de kracht ontberen vandaag om door te gaan, om door te vechten. Die het niet meer zien zitten. En we vragen u om vanuit uw genade uw machtige hand uit te strekken naar degenen die nog wandelen in de duisternis. Neem ze bij de hand. Trek ze naar u toe. Uit de duisternis in het licht. En trek ze heel dicht tegen u aan. Opdat zij ook kunnen ervaren wat het betekent om geliefd te worden. Wat het betekent om een kind van God te zijn. Wat het betekent om uw genade en liefde te ervaren. Dank u ook voor de mogelijkheid dat wij vanavond hebben om dit programma uit te zenden. En zoals altijd doen we dit volledig ten ere van u. De ere van uw glorie. Dit alles vragen wij in Jezus' naam. Amen en amen. Welkom bij Hoop en Zegen, de editie van donderdag 14 mei, Hemelvaartsdag. Wordt alles nieuw.
als hij, de leeuw maar ook het lam, gezeten op de troon. Bergen buigen neer, de zee verheft haar stem voor de Allerhoogste Heer. Prijs Adonai, wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Prijs Adonai, alle naties van de aard, alle heiligen aanbiedt hem. Wie is als hij, de leeuw maar ook het lam, gezeten op de troon. Bergen buigen neer, de zee verheft haar stem voor de Allerhoogste Heer. Prijs Adonai, wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Prijs Adonai, alle naties van de aard, alle heiligen aanbidden Prijs Adonai, prijs Adonai, wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Prijs Adonai, alle naties van de aard, alle heiligen aanbidden. Prijs Adonai, wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Alle naties van de aard, alle heiligen aanbidden Elke donderdagavond rond dit tijdstip wil ik een Bijbeltekst met u delen. En vanavond komt de Bijbeltekst uit het boek van Jesaja. Jesaja 12:2, hoofdstuk 12 vers 2 zegt: Zie, God is mijn heil. Ik zal vertrouwen en geen angst hebben. Want mijn kracht en psalm is de Heere Heere en hij is mij tot heil geworden. Dat is de vertaling volgens de herziene statenvertaling. En het boek verwoordt het als volgt: Kijk, God is gekomen om mij te redden. Ik zal vertrouwen en niet bang zijn, want de Heere is mijn kracht en mijn lied. Hij is mijn heil. Vaak staan we niet bij stil hoe vaak God beweegt in ons leven. Veel van wat God doet in jou en in mijn leven is onzichtbaar. Niet alles hoeft groots en majestueus te zijn wat God doet. Toen Elia in een zware depressie naar de woestijnen vluchtte en God vroeg om hem dood te laten gaan, stuurde God een engel.
De engel zorgde voor wat voedsel, voor wat drinken. Schudde hem wakker, want hij was inmiddels in slaap gevallen. En de engel zei, eet, want je hebt nog een lange reis voor de boeg. God stuurde hem naar de berg Horeb. En toen hij daar eenmaal was, was er volgens de vertelling een superzware aardbeving. De aardbeving was zo hevig dat het een enorm geraas veroorzaakte. Maar Elia komt tot besef dat God niet in al dat geraas, in die kakofonie, God zat daar niet in. En daarna kwam er een bries, een zachte bries. Klein, zacht, je zou het bijna over het hoofd zien. En Elia komt tot ontdekking dat God daarin zat. Want door die bries heen sprak God tot Elia. En God vroeg, Elia, wat doe je hier? En hij stuurde Elia op de juiste pad. God hoeft zich niet altijd te manifesteren in jouw leven, in mijn leven, in ons leven. Door hele grote dingen. Het zijn vaak de kleine dingen waarin God machtig kan bewegen. En het zijn die kleine dingen die God doet, die ontzettend relevant zijn voor jou en voor mijn leven. En als we dat beseffen, hoe vaak God ons bijvoorbeeld heeft gered van gevaar dat op de loer lag op ons levenspad, dan zullen we op God vertrouwen. Elk moment van de dag, elk moment van ons leven, dan gaan we vertrouwen op God. En dan zullen we met vertrouwen uitspreken dat de Heere, onze God, onze fort is. De burcht waar wij in tijden van nood heen kunnen gaan. Dat Hij de vaste rots is waarop wij kunnen staan zonder uit te glijden. En dat de schaduw van zijn vleugels onze beschermplaats vormen. Daarom zegt Jesaja, kijk, God is gekomen om mij te redden. Ik zal vertrouwen en niet bang zijn. En waarom? Want de Heere is mijn kracht en mijn lied. Hij is mijn heil. Wat zeg jij vanavond tegen God? Heer, we danken u voor het woord dat vanavond tot ons gekomen is. We bergen het op in ons hart. En we zeggen amen. En amen. En nogmaals, amen.
Halleluja, wat een prachtig nummer. Gita is vandaag jarig. We sturen onze beste wensen voor Gita en dat het nieuwe levensjaar dat voor jou vandaag is begonnen, dat die rijkelijk gezegend mag zijn en dat de glorie van God zich mag manifesteren elke dag opnieuw in jouw nieuwe levensjaar. En hip, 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 hoera voor Gita. En het volgende nummer selecteren wij speciaal voor jou.
sanctuary for you. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, right and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. It is you, Lord, who came to save the heart and soul of every man. And it's you, Lord, who knows my weakness, but you give me strength with thine own hands. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, right and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lead me on, Lord, from temptation. Purify me from within. Fill my heart with your Holy Spirit and take away all my sin. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, right and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Sanctuary for you, Het is inmiddels 9 minuten voor 8 hier op onze klok in de studio in Utrecht. We komen langzamerhand bij de rubriek van het woord van de week. Ja, we gaan het voorbereiden. Als u uw Bijbel bij de hand heeft, dan wil ik u uitnodigen om alvast te gaan naar het boek Handelingen. Handelingen, hoofdstuk 1. We gaan lezen vanaf vers 9. En het boek Zacharias, hoofdstuk 14, vers 4. Maar eerst gaan we naar een volgend nummer. En die gaan we selecteren, speciaal voor al onze trouwe luisteraars,
op Bonaire, Aruba en Curaçao. Heer, ik kom tot u, wee mijn hart verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht
van de einden der aard tot het diepst van mijn hart wordt uw eeuwige trouw gezien. U roept mij in uw liefde om heel dicht bij u te zijn. Vol aanbidding, want u schiep de mens tot uw eer en uw heerlijkheid. Ja, Heer, ik ren naar u toe als ik bang ben of moe, niet door kracht, noch geweld, maar door de geest van uw Zoon. Ja, Heer, ik loop, ik ren, tot ik bij u ben, en tot ik leef in de schaduw van uw troon. U zorgt voor heel de schepping en uw hand vertroost mijn ziel. Van de einden der aard tot het diepst van mijn hart wordt uw eeuwige trouw gezien. U roept mij in uw liefde om heel dicht bij u te
Essa aqui tá o programa Comissão Dia Novo com o Senhor. De Jaluna para Javierne, de Jesus para Honor de Merdia, aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Sintonizanos e recebi boa bendição para meio de cantiga ng Cristian. Mensagem, orações, felicitações, saludos e hope mais. Bom dia, carga com bendição tá começar aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Una nueva semana con el Señor. Recibe tu bendición y comienza tu nueva semana con música cristiana, oraciones, testimonios, mensajes bíblicos, saludos y mucho más. Todos los lunes de 7 a 9 de la noche, aquí en Radio Comienza un Día Nuevo. Se mueven los dinteles del cielo cuando yo le canto a mi Dios. En het is inmiddels 4 minuten over 8 hier in de studio bij ons in Utrecht. Dat betekent dat we aangeland zijn bij de rubriek Het Woord van de Week. Als je je Bijbel bij je hebt, dan nodig ik je uit om te gaan naar het boek Handelingen. Handelingen hoofdstuk 1 en we gaan lezen vanaf vers 9. En vanavond wil ik met jullie delen over de hemelvaart van Jezus. Vandaag is hemelvaart. En veel mensen staan er niet echt bij stil wat de betekenis is van hemelvaart. Als je aan de gemiddelde christen vraagt wat is hemelvaart, dan krijg je een antwoord als: ja, dat is de dag waarop Jezus missie is volbracht op aarde en hij teruggekeerd is naar de hemel. Maar er zit iets fundamenteels onder de hemelvaart. Dus open je hart vanavond om het woord van God te ontvangen. Wetende dat het woord nooit uitgaat van God en terugkeert zonder datgene gedaan te hebben dat God meegegeven heeft aan het woord. En ook wetende dat wij mensen niet voldoende hebben aan het dagelijkse voedsel dat wij tot ons nemen, maar dat wij ook het woord van God nodig hebben als voeding van ons hart, onze ziel en onze geest. Dus open je hart, zeggende: Abba, Vader, praat tot mij, want uw kind luistert. Handelingen 1, vers 9 tot en met 12 gaan we lezen. En de tekst luidt als volgt. We lezen de herziene statenvertaling. En nadat hij dit gezegd had, werd hij opgenomen terwijl zij zagen en een wolk onttrok hem aan hun ogen. En toen zij, terwijl hij van hen wegging, hun ogen naar de hemel gericht hielden, zie, 2 mannen stonden bij hen in witte kleding, die ook zeiden: Galileese mannen, waarom staat u omhoog te kijken naar de hemel? Deze Jezus, die van u opgenomen is naar de hemel,
zal op dezelfde wijze terugkomen als u hem naar de hemel hebt gezien. Toen keerden zij terug naar Jeruzalem, van de berg die de Olijfberg genoemd wordt, die vlak bij Jeruzalem is en daar een sabbatsreis vandaan ligt. Dank u, Vader, voor het woord dat vanavond tot ons komt. Raak onze harten aan en vul ons met de diepere betekenis van uw woord. In Jezus' naam. Amen. Amen. En amen. Het cruciale stukje uit deze tekst zijn de woorden van die twee engelen, die plotseling verschenen naast de discipelen van Jezus. Want de discipelen, Jezus had de laatste instructies aan de discipelen gegeven en daar op de Olijfberg werd Jezus opgenomen in de hemel. En de discipelen zaten te kijken van, is dit het? Is dit het eind? Is het werkelijk dat het einde nu gekomen is? Wat moet er hierna gaan gebeuren? En daar stonden plotseling die twee mannen, die twee engelen, in witte kleding. En die zeiden tegen de discipelen, Galileese mannen, waarom staan jullie omhoog te kijken? Want dit is niet het eind. Integendeel, deze Jezus die van u is opgenomen naar de hemel, zal op dezelfde wijze terugkomen. Dus Jezus, zijn missie op aarde is ten einde, maar niet zijn hele missie. Ja, en hij zal op dezelfde manier dat hij opgenomen is in de hemel, zal hij terugkomen. Op dezelfde manier en op dezelfde plaats. En we krijgen een bevestiging van deze plaats in vers 12. Want vers 12 zegt, en toen keerden zij, de discipelen, terug naar Jeruzalem van de berg die de Olijfberg genoemd wordt. En houd dit vast, want ik kom hierop terug. Met andere woorden, de missie van Jezus op aarde is ten einde. Maar zijn hele missie is nog niet klaar. Het plan van God is nog niet klaar. Er gaat nog meer gebeuren. En in het evangelie van Johannes lezen we wat Jezus tegen zijn discipelen zegt. Jezus zegt tegen zijn discipelen dat hij op een gegeven moment zal vertrekken. Maar na zijn vertrek gaat hij nog iets doen. Hij zegt tegen zijn discipelen dat hij een plaats voor hen, maar ook voor ons, voor u en voor mij, wij die vandaag de dag in leven zijn en in Jezus geloven, hij gaat een plaats voor ons allemaal maken. Een plaats in Gods koninkrijk, een plaats in de hemel. Want in het huis van zijn vader zijn er veel kamers. Sommige vertalingen hebben het over woningen. En deze kamers of woningen die zijn gereserveerd voor degenen die in hem geloven. Dus als u vanavond in Jezus gelooft, dan wacht op voor u een kamer of een woning in Gods koninkrijk. En dit kunnen we vergelijken met de traditionele Joodse huwelijksvoltrekking uit die tijd. Want hoe ging zo'n huwelijksvoltrekking uit die tijd? De bruidegom gaat samen met zijn vader, de schoonvader van de bruid. Hij en zijn vader gaan naar het huis waar de bruidegom met zijn aanstaande bruid gaan wonen. Zij gaan alles voorbereiden zodat hij samen met zijn bruid kunnen intrekken. Ze bereiden het feest voor.
En wanneer alles is voorbereid, dan gaat de bruidegom zijn bruid ophalen. En dan begint het feest. Waarna de bruidegom en zijn bruid hun intrek kunnen nemen in de woning die al is klaargemaakt voor hun intrek. Daarom lezen wij in het evangelie over de 10 bruidsmeisjes die wachten op de komst van de bruidegom, die zijn bruid komt ophalen. Ze weten niet wanneer hij aankomt, want hij is nog bezig met het voorbereiden van het huis, van de woning, waar ze gaan intrekken. Hij is nog bezig met het feest. En wanneer hij klaar is, dan komt hij de bruid ophalen. Dat betekent dat de bruid, maar ook die bruidsmeisjes, voorbereid moeten zijn op de komst van de bruidegom. Hou dit ook even vast, want ook hier kom ik zo meteen op terug. En Jezus is in deze de bruidegom en wij, u en ik, zijn zijn bruid. Ik breng u naar die tekst. Johannes 14, vers 1 tot en met 4. HSV-vertaling. Laat uw hart niet in beroering raken. U gelooft in God, geloof ook in mij. Dit zijn de woorden van Jezus. In het huis van mijn vader zijn veel woningen. Als dat niet zo was, zou ik het u gezegd hebben. Ik ga heen om een plaats voor u gereed te maken. En als ik heen gegaan ben en plaats voor u gereed gemaakt heb, kom ik terug. Kom ik terug en zal u tot mij nemen, opdat ook u zult zijn waar ik ben. En waar ik heen ga, weet u. En de weg weet u ook. Dit brengt ons tot het volgende. De diepere betekenis van hemelvaart, de hemelvaart van Jezus, is niet dat het over is. Het wordt vaak gepredikt. Ja, Jezus is weer opgenomen naar de hemel en hij zit op zijn troon. Punt. Nee, geen punt, maar het is een komma. Jezus is opgenomen in de hemel. Hij gaat daar de plaats voorbereiden voor jou. Want hij komt terug. En ik herhaal de woorden die Johannes heeft opgeschreven. Ja? Ik ga heen om een plaats voor u gereed te maken. En waar is die plaats? In de hemel, in Gods koninkrijk. Maar hoe komt u daarheen? Hij komt terug. Jezus komt terug. En als ik heen gegaan ben en een plaats voor u gereed gemaakt heb, kom ik terug. Kom ik terug. En wat doet hij dan? En zal u tot mij nemen, opdat ook u zult zijn waar ik ben. Met andere woorden, we moeten niet denken dat de opname van Jezus in de hemel het einde is. Nee, het is het begin van een nieuwe fase in de plan van God. We moeten daarom voorbereid zijn op zijn komst. Denk aan die 10 bruidsmeisjes. Die zitten te wachten op de komst van de bruidegom. Ze weten niet wanneer de bruidegom terugkomt, maar ze moeten voorbereid zijn. En het evangelie leert ons dat 5 van die 10 meisjes slim waren. Die hebben gezorgd voor dat ze voldoende olie hebben voor hun lampen. En 5 waren niet slim. En die hadden niet voldoende olie. En toen de bruidegom aankwam, de tekst leert ons, de bruidegom kwam onverwachts, midden in de nacht. Er werd geroepen, hij komt eraan. Jij en ik, als Jezus terugkomt en hij komt terug, hij heeft het beloofd. Hij zegt, Johannes, we hebben net gelezen,
Als ik een plaats voor u gereed gemaakt heb, kom ik terug. En ik zal u tot mij nemen. Maar dan moeten we wel voorbereid zijn. De bruidegom verscheen, onverwachts, midden in de nacht. Die 5 bruidsmeisjes die slim waren, hadden voldoende olie. Ze konden hem tegemoet lopen. Maar de andere 5, die dom waren, die hadden geen olie meer. Hun olielampje brandde niet. Ze moesten hals over kop olie gaan halen. Maar toen ze terugkwamen was het te laat. Want de bruidegom is al de feestzaal ingetrokken en de deur is dichtgegaan. En toen die 5 domme bruidsmeisjes aan de deur klopten van laat ons binnen. We zijn nu voorbereid, zei de bruidegom, ik ken jullie niet. We moeten voorbereid zijn. En laat de dag van vandaag, hemelvaart, tot ons doordringen. Dat hemelvaart betekent dat de volgende fase van Gods plan is ingetreden. En ik zei zo net ook, hou vast, dat over zijn terugkomst. Want de engelen, die 2 engelen, die verschenen aan de discipelen op de Olijfberg, geven ons een hint. Hij komt terug net zoals hij heen gegaan is. Met andere woorden, hij komt terug ook op een wolk. En op dezelfde plek. Nu zul je zeggen, ja, maar hoe weet je dat? Dat is ook een belofte die we ontvangen. En die belofte zien we in het boek Zacharia. Maar voor ik naar Zacharia ga, wil ik nog even dit zeggen. Op het moment dat Jezus terugkomt op die wolk, dat moment is, om het in moderne termen te zeggen, een dramatisch gebeuren. Lucas 21 spreekt over tekenen die zullen zijn in de zon, in de maan, in de sterren. Het zal een tijd zijn dat het moeilijk is hier op aarde. Er is benauwdheid onder de volken, zegt onze tekst. En radeloosheid. Maar als Jezus terugkomt, zegt onze tekst, en het hart van de mensen zal bezwijken van vrees en verwachting van de dingen die de wereld zullen overkomen, want de krachten van de hemelen zullen heftig bewogen worden. En dan zullen zij de Zoon des Mensen zien, en dit is belangrijk, dan zullen zij de Zoon des Mensen zien in een wolk, met grote kracht en heerlijkheid. Wanneer nu deze dingen beginnen te geschieden, kijk dan omhoog en hef uw hoofd op, omdat uw verlossing nabij is. En dit zijn niet de woorden van mij, dit zijn de woorden van Jezus zelf. Jezus zelf zegt, ik kom terug. Maar als het moment daar is, dat ik terugkom, dan is het een totaal moeilijke tijd hier in de wereld. Maar ik kom dan terug in een wolk. Maar wees wel voorbereid. Wees voorbereid. In het boek Openbaringen lezen we dat wanneer Jezus aankomt, veel mensen gaan roepen: bergen, heuvels, werp je over ons. Want wij kunnen de glorie en de majesteit, de schittering ervan, kunnen wij niet aanzien. Want Jezus komt niet terug weer in het vlees als mens zoals 2000 jaar terug. Nee, hij komt terug
als rechter. Want hij is op dat moment al verheven. Hij komt terug als de Zoon van God in al zijn schitterende vertoning. In al zijn volmaaktheid. In al zijn glorie. In al zijn majesteit. En mensen die niet voorbereid zijn. Denk weer aan die 5 dome bruidsmeisjes. Die zullen dat niet kunnen aanzien. En ze zullen zich slaan op de borsten. En dan roepen, we moeten ons verbergen. Heuvels, bergen, val op ons, verberg ons voor het aangezicht van de mensenzoon. En dat Jezus terugkomt, op dezelfde manier dat hij is opgenomen in de hemel, lezen we in deze tekst. Jezus zelf zegt het. En we lezen het ook in Openbaringen. Want Johannes op het eiland Patmos heeft een visioen gehad van hoe dat allemaal gaat. Maar ruim voor de geboorte van Jezus is dat ook geopenbaard tot Zacharia. En Zacharia beschrijft dat hele tafereel, hoe dat zal gaan. Zacharia 14:4. Ja? En dan zegt Zacharia hier, op die dag. Welke dag? Op die dag van zijn terugkomst. Op die dag zullen zijn voeten, wiens voeten? Jezus' voeten, staan op de olijfberg die voor Jeruzalem ligt. Dat is dezelfde berg van waar hij is opgenomen. Zijn voeten staan op de olijfberg die voor Jeruzalem ligt, ten oosten ervan. Dan zal de olijfberg in tweeën gespleten worden naar het oosten en naar het westen. En er zal een zeer groot dal ontstaan als de ene helft van de berg naar het noorden zal wijken en de andere helft ervan naar het zuiden. Op die dag zal het geschieden, zegt Zacharias verder, dat er levend water vanuit Jeruzalem zal stromen. En dat levend water, dat begint op te borrelen. Onder het altaar. En zal verder stromen. En zal verworden tot een grote rivier. Maar we moeten wel voorbereid zijn. We moeten voorbereid zijn op deze dag. We moeten niet denken, Jezus is opgenomen in de hemel, punt. Nee, het is geen punt, het is een komma. Jezus is opgenomen. Hij maakt een plaats klaar voor ons. Net zoals de bruidegom een plaats, een huis klaarmaakt voor zijn bruid om samen in te trekken. En daarna gaat de bruidegom zijn bruid ophalen. Jezus doet dat ook. En hij komt terug om ons op te halen, want wij zijn zijn bruid. En het zal spoedig gebeuren. Haast onverwacht. Op dezelfde manier als hij heen is gegaan en op dezelfde plek. Wij moeten voorbereid zijn. Wij kunnen niet onze aandacht laten verslappen. Wij kunnen niet voorbereid zijn en op het moment dat hij komt, dat we dan op dat moment als een kip zonder kop gaan rondrennen van, oh, wat moet ik nu doen? Wat moet ik hebben? Hoe zit het met mijn redding? Nee, want dan is het te laat. Die 5 domme bruidsmeisjes konden de feestzaal niet in. En wat blijft er dan over? Dat je dan gaat roepen, o bergen, werp je op mij. Want ik zie de koning der koningen in zijn volle pracht. En ik kan dat aangezicht niet aanzien.
Want ik ben niet voorbereid. Ik heb hem niet aangenomen. Ik heb hem verworpen. Willens en wetens. En het mooie van voorbereid zijn op de komst van Jezus is dat wij in het hemelse paradijs onze plaats hebben. En die gaan we innemen. Probeer het je voor te stellen. Dan ben je in de aanwezigheid, in de directe nabijheid van de Schepper. Aan het eind van het boek Openbaringen lezen we dat de Schepper zelf de tranen van onze gezicht zal afvegen. En dat zijn geen tranen van verdriet, maar tranen van geluk. Omdat we in het hemelse paradijs zijn. In de nabijheid, de directe nabijheid van onze Schepper. Tranen van geluk, omdat we Jezus in hoogstpersoon kunnen aanschouwen. En hij zal de tranen van onze ogen afvegen, zeggende: je hoeft niet te huilen. Je hoeft niet te huilen. Want het is volbracht. Het is zover. Mijn kind. Ik wil je vanavond uitnodigen. Als jij Jezus nog niet kent. Je hebt hem nooit aangenomen. Je hebt nooit de keus gemaakt voor Jezus. Ik wil je uitnodigen om die keus vanavond te maken. Ik wil ook jou uitnodigen. Jij die keus in het verleden hebt gemaakt. Maar door omstandigheden van het leven, en ik weet het, soms kunnen de omstandigheden van het leven best ingewikkeld en moeilijk zijn. Door die omstandigheden ben je je geloof kwijtgeraakt. Ben je weer in zonde gevallen. Ben je Jezus kwijtgeraakt in je leven. Ook jou wil ik uitnodigen om vanavond die stap opnieuw te doen. Als jij diegene bent die vanavond die keuze wilt maken, ik nodig je uit om samen met mij te bidden. Een kort gebed van vergeving en redding. Laten we samen bidden. Herhaal mijn woorden of luister naar mijn woorden met geloof. Ik moet zeggen: Heer Jezus, vergeef mij dat ik heb gezondigd, bewust en onbewust, tegen u. Maar vanavond, op dit moment, betuig ik spijt van wat ik heb gedaan. Daarom vraag ik u om uw genade. Vergeef mij voor alles wat ik heb gedaan. Vergeef mij mijn ongeloof. Vergeef mij mijn rebellie. En was mij schoon met uw kostbare bloed. Maak van mij een nieuw mens.
Heer Jezus, ik dank u dat u mij vanavond hebt aangenomen als een kind van God. En dat mijn naam is bijgeschreven in het boek des levens. En vanaf nu, vanaf dit moment, erken ik u als mijn Heer en mijn Redder. Leer mij hoe de weg te bewandelen. Leer mij hoe ik uw geboden in mijn hart kan bewaren. In Jezus' naam. Amen. Amen. En amen. Bedankt dat ik vanavond heel dicht bij jou kon komen. Met deze boodschap. Als je met mij meegebeden hebt, dan vraag ik je om contact met ons op te nemen. De telefoonnummers verschijnen onder in beeld. Want wij willen graag kennis maken met je. We willen je ook graag informeren over de vervolgstappen. Nu je Jezus hebt aangenomen. Als het belangrijkste deel van je hart en van je leven. We gaan naar een lied. En tijdens dat lied open je hart verder. Praat met Jezus. Ontvang van hem. Laat je onderdompelen in de Heilige Geest van de Heer. Als je het gebed niet met mij hebt meegebeden, dan kun je tijdens het lied dat nu volgt ook het gebed bidden. Met je eigen woorden. Het maakt nu uit. Het gaat om wat vanuit je hart komt. Bedankt nogmaals dat ik tot jouw hart kon komen. En laten we zeggen, tot de volgende keer. Eenmaal maakt u alles weer nieuw, Jezus. Eenmaal heelt u iedere wond. Heel de oude wereld verdwijnt, de pijn voorbij. Eenmaal maakt u alles volmaakt, Jezus. Eenmaal zal het duidelijk zijn. Alle zorg en wanhoop verdwijnt, de angst voorbij. Op die dag in de hemel, wat een dag, wat een vreugde zal dat zijn. Dan zijn wij bij Jezus en klinkt
Jezus, eenmaal is het vechten voorbij. Dan zien we uw macht en uw kracht op die dag. Op die dag in de hemel. Wat een dag, wat een vreugde zal dat zijn. Dan zijn wij bij Jezus en klinkt het overwinningslied. Op die dag. Op die dag in de hemel. Wat een dag, wat een vreugde zal dat zijn. Dan zijn wij bij Jezus en klinkt het overwinningslied. Eenmaal oog in oog met de Heer. Jezus, kan genade heerlijker zijn. En u maakt ons anders en nieuw. Ja, u maakt ons anders en nieuw. U maakt ons anders en nieuw op die dag. Zing het met je hart. Op die dag in de hemel. Wat een dag, wat een vreugde zal dat zijn. Dan zijn wij bij Jezus en klinkt het overwinningslied. En klinkt het overwinningslied. Heer, we danken u voor de harten die vanavond geraakt zijn. En we hebben de overtuiging dat het vanavond dat feest is in de hemel. Voor al diegenen die vanavond hun hart hebben geopend, van u hebben ontvangen en wellicht de keuze hebben gemaakt. Laat het feest zijn in de huizen.
has come. Why would I not worship forever? 'Cause I've seen the good you've done. And I'm not ashamed, I'm a sinner saved. No, I'm not afraid anymore. What the world calls foolish, you call freedom, but I won't hold back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I've got joy. I'm letting go. I'm wild
Prachtig nummer. I'm Trading My Sorrows. En we werpen een blik hier op de klok in de studio. En we zien dat het inmiddels 5 minuten voor 9 is. Dat betekent dat we... Ja, we gaan voor het laatste nummer van vanavond. Ja. Ik wil aan ieder bedanken die vandaag heeft meegeluisterd, meegekeken. Ja. En ieder die zijn hart heeft geopend om vanavond te ontvangen van God. En ik weet zeker, ik heb de overtuiging dat er ook vanavond weer harten zijn aangeraakt. Nogmaals, wil je meer informatie of wil je een getuigenis delen, wat dan ook. Je kunt contact met ons opnemen via de telefoonnummers die onderaan in beeld verschijnen. Ja. Ik wil iedereen uitnodigen voor volgende week donderdag. Dan zijn we weer terug met een nieuwe editie van Hoop en Zegen. En morgen hebben wij geen uitzending. Normaal zouden we morgen de Papiamenstalige programma hebben. Commissaris un día nuevo con Señor. Maar door allerlei afspraken, ook tijdens in de tijd dat we moeten uitzenden, moeten we de uitzending van morgenochtend cancelen. Dat betekent dat we volgende week weer terug zijn met de Papiamenstalige, de Spaanstalige en de Nederlandstalige programma's van deze radio. Nou, dat de deuren van de hemelen open gaan en dat Gods zegen neerdaalt als een verfrissende late bui op u, op uw leven, op uw huis. En dat elke onderdeel van uw leven gezegend zal worden door onze lieve Heer. Bedankt voor het luisteren. God zegent u en laten we zeggen tot de volgende keer. En we gaan afsluiten met het volgende prachtige nummer. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yeah. Let the devil know that I am a winner. Oh, we conquered Satan. Oh, we conquered demons. Oh, we conquered in the name of Jesus. Oh, we conquered. Oh, we conquered. Oh, we conquered in the name of Jesus. Oh, we conquered. Oh, we conquered. Oh, we conquered in the name of Jesus. Oh, we conquered. Oh, we conquered. Oh, we conquered. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah.
conquer. Oh, we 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 conquer.